live optredens, maar eerst maar even naar een man die mij Leslie mailde mij een verhaal. Hij zei, als nou een biografie van die schreeuw was, dan moest even bij mij wezen. Want zo simpel lijkt het verhaal eigenlijk, Karst Tjulker. Dus ik in die belly en ik zit wel een biografie om mezelf, zonder als bekende Nederlander best of wat dan ook. En dan schreeuwt toe eigenlijk het levensverhaal van mensen op. Zit het zo? Ja, dat klopt precies, ja. Ik had er weinig aan toe te voegen, maar ik zeg. Nou, ben ik klaar. Nee. Bist een schreeuwer, journalist of zo? Nou, ik ben psycholoog van hoe je ziet. Ik ben sociaal psycholoog. En ik ga volgend hier een cursus journalistiek doen. Dus ik ben beide. Ik ben een psycholoog en ik ben een journalist. Ja. En hij is voor de screw-ervaring, best dus nog net zo lang van Squalo, begreep ik? Nou, 3 jaar. Nou, ik heb wel wat screw-ervaring, maar ja, ik heb een heel brede screw-ervaring. Dat is het meer eigenlijk. Ik heb besloten om een onderneming te beginnen. Ja, ben ik de Libbets-verhaal ontvang van Meesing. Hè? Dus, en ik heb mijn eerste boek schreeuwen. Dus, ja, ik heb een stukje lezen in het Fries Dagblad. Klopt, de eerste biografie, Harskreun. Ja. Van waar wie die? Wie van een man, die heet Ferry Koster, komt uit Iskenhuizen. Hij is socioloog en muzikant. Ja, 42 jaar, dat is net heel oud nog, maar wel een heel interessant leven gehad. Dus, ja. En als je peer, anekdotes, je levensverhaal, opskreun, wollen. Ja, ik snap het ergens wel. Het komt er maar net van, vaak als je het zelf denkt. Hè? En je viert er zo vol. Ja, nou, precies, dat is een beetje de insteek. Hè? Ik heb wel een mooie levensverhaal, yes, maar vaak pas op een begrafenis van iemand. Dat eigenlijk altijd letter is. Dus, nou, ik heb bijvoorbeeld met mijn eigen muziek. Ik bedoel, ik kan zoveel leuke dingen mee maken. Gekke anekdotes, wonderlijke verhalen. En dat herinner je vaak of voor de helft maar weer, maar eerst wat gebeuren. En ja, doe ik eens niet aan ta. En wat dan? Het verhaal verschroeven of vertellen en doe schroef het gewoon op. Is het zo simpel? Ja, we voerden gewoon een paar gesprekken, hè, 4 gesprekken. En ik vreeg die persoon van, wat voor leven ga je staan? Begin met bij het begin. En bepaalde dingen zink ik een beetje op droog in, een beetje op inzage. En bepaalde dingen iets minder. Hè. En nou goed, en in die 4 gesprekken neem ik op, die schreeuw ik uit en dan maak ik er een verhaal van, een boek van. Ja. En list het dan ook printen of zou het heen? Ja, ik ben het druk inderdaad. Ja. Grappig man. Ja. Is het een dik boek worden die is nog als eerste schreeuwen had? Hoe je dat ging? Nou, het voelt mij. Hij is, heb ik zei, hij is 42 hier, dus dat valt op mij. Maar ja, het is een boek van ongeveer 80 pagina's. Ja. Gaaf, te gek man. Ja, leuk. Wie er een oorlering of wie gewoon een gek idee zit op een bank en dan denkt, nog heb ik het? Nee, ik heb gewoon heel simpel een oproep die op Facebook en hij hapte daarop aan. Dus toen dacht ik van, nou mooi, dan geef we dat proces in met z'n tweeën. Ja. Dan leven wij in de provincie de meesten uit generaal vrij beskieren binnen. Ja, mijn verhaal is net zo interessant. Ja. Het is hoe dreun, de koppen boven het maai veel uit. Maar is dit misschien juist voor de gewone man die zijn levensverhaal is opschreeuwen laten wil? Dus voort mij al die beskieren niet? Ja, zeker. Ja. Je krijgt er net zelf een heel mooi en duidelijk oerzicht van. Maar het is voor de band of voor oren intimie is het natuurlijk heel interessant om te lezen wat voor levens te gaan haast. Ja. Leuk man. Ja. Spannend. Ja, zeker ja. En dan wordt die werken nog een beetje vermijd? Ja, daar zit ik wel op in, ja. Ja, ik doe met oren freelance ding, maar dit is wel iets waar ik hoop dat het onderzoeken gaat. Ja. Ja. Nou, een aantal sessies, West Interviews, komt er nu uiteindelijk een boek. Hij schreeuwt het uit, Karst Tjulker. Al meestal dit jaar, ik denk, dat vind ik wel een eens keer een verhaal. Of ik wil er even wat meer van weten. Maar de vrees natuurlijk, neem ik gewoon een patiënt voor. Ja, zeker. Ja. Ja. Dat hingt van de titel. Dat hingt van de titel en de dikte van het boek, wat ze wilden. Ja. Waar moet ze wezen? Karstjoeker.nl. Nou, dat is er wel mijn K. Precies. Succes. Dank u wel. En als een peer die haast, kom dan eens weer rond. Ik ben wel benieuwd naar het verhaal. Is goed, ja. Doen we. Ja. Karstjoeker.nl voor een biografie. Hartstikke leuk dat je er weer, jong.